In Slijkplaat is er al een tijdje een tuin aangelegd voor een proef en selectie. En dat voor de deur van onze sterkok Edwin Vinke. De Ziltehoftas is een tas boordevol verse groenten. En de tas kan iedere vrijdag worden opgehaald bij een servicepunt bij u in de buurt. De afwisselende ingrediënten in de tas zorgen ervoor dat u gevarieerde en gezonde recepten kunt bereiden. Zilthof bestaat vanaf vorig jaar maart, april zijn we daarmee weer met dit initiatief gestart. Het is zo dat wij waren bezig samen met de ZLTO om te kijken of er een verscentrum kan ontwikkeld worden in de kanaalzone in Terneuzen. Van daaruit hebben wij contact gekregen met een 15-tal boeren. En die boeren die hebben zich samen met de tuinders in het Glastuinbouwgebied Terneuzen hebben zich verenigd in een telersvereniging, de telersvereniging Terra Scala. En Terra Scala, wat ik u zeg, er zitten met name jonge boeren zitten in die telersvereniging. En die zijn steeds op zoek naar nieuwe producten, nieuwe rassen voor hun bedrijven. En toen is het idee opgevat om een proef- en selectietuin te starten. En die proef- en selectietuin is dit geworden, maar in eerste instantie zou die op een andere plaats komen. Maar toen hadden we het idee opgevat om een boegbeeld te krijgen. Want in Zeeuws-Vlaanderen heb je, met name ook in West-Zeeuws-Vlaanderen, die hebben heel veel sterrenkoks. En toen zijn we in contact gekomen met Edwin Vinke. En Edwin Vinke die was gelijk enthousiast, die zag dat helemaal zitten. Maar die zei, dan wil ik graag die tuin voor mijn deur hebben. En daar ligt hij nu, staat nu precies aan de andere kant van de weg. Is het restaurant de Kromme Watergang. Nou, het is natuurlijk zo dat op het moment dat je initiatieven hebt, dan heb je altijd geld nodig. En toen hebben we contact gezocht met het stimuleringsfonds van de Rabobank, van de Rabobank Sluis. En die waren ook redelijk enthousiast, anders zeggen, die waren direct enthousiast om ook mee te helpen. En dat gaf ons de mogelijkheid om dit project vrij snel van de grond af te krijgen. En toen zijn we in mei vorig jaar gestart. Tot wat het nu is. Vorig jaar hadden we 150 verschillende gewassen en op dit moment hebben we een tuin met 260 verschillende gewassen. De tuinaanleg komt natuurlijk een hele planning en voorbereiding kijken. Het is een groen weiland hier geweest waar eigenlijk vakken in vrees zijn en waar de beplanting in aangelegd is. Alleen die beplanting is natuurlijk volgens mijn plantplan aangelegd. En ja, je moet je wel aan de plantregels houden, want het is niet dat je maar een plantje in de grond houdt. Er is ook elke dag zorg voor zulke planten? Onderhoud, oogsten, onkruidbestrijding en natuurlijk ook ongediertebestrijding dat erbij komt kijken. We beginnen in het voorjaar met bonen in te planten en zo allemaal en dan kan je eigenlijk een paar maanden later van oogsten. De meeste producten die gaan aan het einde van het jaar zijn ze gereed en nu zit men eigenlijk dus in de oogstperiode. Dus nu kan er best veel geoogst worden. 0,6 hectare, dus dat is best een grote oppervlakte. Dus ja, om je met 2-3 maanden rond te lopen, dan ga je dat natuurlijk niet redden. Dus ja, om echt alles voor elkaar te krijgen, dan ben je met een grote groep nodig. We zijn nu bezig om producten, een spin-off te krijgen van deze tuin. Zo loopt er een initiatief op dit moment, dat is de Ziltehoftas. Dat mensen uit Zeeuws-Vlaanderen kunnen een abonnement nemen op een tas met groenten die iedere week verstrekt wordt aan de mensen. Dat doen we sinds 14 weken doen we dat op dit moment en dat gaan we nog een aantal weken doordoen. Dan zijn de gewassen weer van het land af en dan hebben we geen vers product meer, dus dan wachten we weer tot volgend jaar. Daarnaast zijn we bezig met een aardappelselectieproef zijn we bezig, dus we hopen tegen het eind van het jaar te kunnen komen met een Zeeuws-Vlaamse aardappel. Een beetje analoog aan de Opperdoeze ronde die ook in Noord-Nederland is. Hopen wij straks met een Zeeuwse aardappel te kunnen komen. De Peter Hondius aardappel zal die gaan heten. Daarnaast zijn we bezig om met name vanaf de tomaat en paprika om daar sappen van te maken en die eventueel op blik te zetten. Dus zo proberen we nu producten te krijgen die in de basis hier opgestart worden in deze tuin en dan uiteindelijk grootschalig neergezet kunnen worden.
Bij het filmen met onze jonge vliegende reporters wordt er af en toe wel veel gelachen en gegiecheld. De reporters hebben zelf de leukste bloopers uitgekozen voor jullie. Dit zijn de bloopers! Hallo, wij zijn van Kikkie TV. We vragen deze mensen... We vragen mensen op straat of ze mogen interviewen. De kikkerstelling van deze week is... dat mensen zitten. Kom jongen! Hallo, dit is Kikkerlit. Wat heb jij? Ik zie kinderpost zeggen, de kat krabt de knullen van de trap. Oké, die. Kinderen die niet naar school kunnen in arme landen. Oké. Actie! Hallo, de kinderen. Dit was het voor de kikker deze. Oké, je moet ook lachen. Je moet ook lachen, Actie! Hallo, de kinderen van Zegel actie is. Ja, kom dan! Hallo, dit is kikker. Ja, weg. Aandacht! Weg deze. Jongens. Ja, jullie ook, jullie zitten ook niet. Oké. Samen met onze vliegende reporters hebben we een item gemaakt over pesten. Het gebeurt steeds vaker en we wilden eens weten of er nu nog eigenlijk wel veel mensen gepest waren en waarom. Voor de poppenkraam, daar zag ik zoveel opsteken met Anje, elastiek. Kom dan. Kom naar papa. Ja, kom maar. Hé, ben je dan wel normaal? Hè? Ja, ik kan het wel eens zo'n hij zo klein is. Zo. Vind je dat nou normaal? Ja. Ja. Nou? Ja. Is pesten nou echt je doel? Denk ook eens aan een ander zijn gevoel. Wat vindt u er nou van dat kinderen gepest worden? Niet leuk, want de kinderen kunnen daar een trauma aan overhouden. Bent u zelf wel eens gepest? Vroeger ben ik enorm veel gepest geweest. Omdat ik vroeger, dus nu zou je het niet zeggen, maar vroeger was ik een dikke jongen. Dus dat was altijd iemand die wel pikte op mij. Bent u zelf wel eens gepest? Ja, ik ben vroeger ook gepest geweest met mijn rode haar en mijn sproeten. Is pesten nou echt je doel? Denk ook eens aan een ander zijn gevoel. In IJsendijken werd ook dit jaar weer een dikke bandenrace gehouden voor de jeugd. Het was spannender dan ooit. De 2- en 3-jarigen uitnodigen om hun start te geven. Dus iedereen van 2 en 3 jaar. Dus 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. En ook zie daar ook 14 en 15-jarigen staan. Die mogen allemaal nog even aan de kant, achter de dranghekkers. Dus we gaan beginnen met de 2- en 3-jarigen. Jullie gaan 1 rondje rijden. De startpaal, dat is die meneer van de Rabobank, die gaat direct bellen. Papa's, mama's, zusjes en broers over gaan we van start. De categorie 2 en 3 jaar. Attentie, meneer van de Rabobank, u bent er klaar voor? Ja, daar gaan we. 1 rondje. En het is meteen Laurens van de Bunderen die een flitsende start neemt. Met het nummer 23 Damien Oké, de nummer 26 Linde Putter en de nummer 37 Dunia Estevens Marcelo. Ja, dan gaan we voor 2 rondjes mensen. Ongelooflijk. Ja, dat is nummer 13. Ja, sorry. Ik heb dat nummer ook niet gegeven aan Thijs. En dan, pas op, daar is sprint à toi, à deux. En dan wordt de 3e plaats. Ik heb jou gevraagd. De ander. Nummer 21 in de plaats. Dat is echt een vriendaccident zou er waren zijn. Een vriendaccident. Pas op, hè. Er komt zo op de binnenkomst van Anouk Steyr. Geweldig gedaan, Anouk. Pas op, Anouk. Pas op, Anouk. Er komt net weer een schreeuw met papa.
We gaan eens kijken, want door de hele constellatie is de jury natuurlijk ook in verwarring gekomen. Want de valpartij was weliswaar in de laatste 3 kilometer. Swahima, mijn tante, opa en opa en oma. Goed zo, hè? Dank u wel, Rabobank assistent, dank u wel. Goed gedaan, jongen. Oei, oei, oei. Dus sloeg om ons hart. Fantastisch, hè? Even lachen naar de diverse fotocamera's, de man van de video. Handen omhoog, hij handen omhoog, Typo. We gaan niet Belgisch volkslied zingen, want het is een Nederlandse minnares. Ben je er klaar voor? We zijn er klaar voor, die meneer met zo'n geen trainingspak gaat starten. Daar gaan we. Fantastisch. De nummer 41, Britte Cornelissen, nummer 9, Glenn Corijn en nummer 3, Marian Hertogs. Het is waar de zilver, maar het is denk ik de winnaar wordt de man uit Breskens. Glenn Corijn. Glenn Corijn neemt het wat op de jaar. Tweede plaats, fantastisch hoor. Britte Cornelis. Van fietsgeslacht Cornelis. Britte Cornelis. En jouw naam is? Kevin Hoorwegen. En je komt uit? Oostburg. Dat waren, weet je wat de bijnaam was vroeger van Oostburg aan? Windmakers. Jij bent? Hanne. En je achternaam? Corijn. Hanne Corijn. Hafijn, benzine van Corijn. Dat zei je vroeger, hè? Bij je opa, nee. 7 rondjes, de dames krijgen naar voren. Maarten Schilders, hè? Die staat al heel in de verte. Dat betekent dat het ook voor hem steeds zwaarder en zwaarder wordt. Dames, Even de top aan de bocht voor. bijvoorbeeld. Als jullie de bocht op gaan, dan mogen Ja, jongens. misschien. Ja, zeker wel. Ja. Meiden, ben je er klaar voor? De heren mogen nog even wachten over de zogeheten onbekende afstand. En we zien daar meteen aan de leiding gaan Tess van de Vijver voor Hanne Corijn en Millie Heijboer sluit de rijen van het damespeloton. Dan gaan we eens kijken, nog ongeveer 2-3 minuten. Dan gaan we de jongens laten starten. En die hebben het zwaarder en zwaarder. En dan gaan we, heren, attentie! En dan gaan de heren erachter. Dan gaan we kijken, het is het spel de jongens tegen de meisjes. 7 ronden, dan komt de voorrijfiets al met het damespeloton. Meneer van de Kikker TV, pas op, de andere kant, er komen de coureurs. Moet de andere kant filmen. Millie Heijboer, die aan de leiding gaat voor Tess van de Vijver en Hanne Corijn. Het is het damespeloton en we gaan kijken hoe die heren het ervan afkrijgen. Oei. En deze twee die hebben een strijd met elkaar. De man uit Kietvliet en de man met de nummer 2, Willem Poelen uit IJsselbergen. Maar die zijn volgens mij een stukje achterop geraakt. Fortuyn uit Biervliet. Van de wielergeslacht Fortuyn. Kom op Millie, niet opgeven, dat kan nog makkelijk. Kom op Millie, dat kan nog makkelijk Millie. Ja. Tegen doe je best, ze zitten op de kant. Dat wordt spannend, hè. Dan komt de winnaar, Kevin Hoorwegen uit Oostburg. Tweede, gestand in het zicht van de houderijen, Millie Heijboer. Geweldig gedaan, Millie. Geweldig gedaan, Millie Heijboer. Tweede, de dochter van de vroegere voorrijfietser. Uw applaus nogmaals voor de eerste 3 dames. Fantastisch gedaan, dames. Geweldig. Dan hebben we de 3 eerste heren. Kevin Hoorwegen, Juri Voerterij en Willem Poelen. Dat zijn de 3 heren in de categorie 10 jaar en ouder. Fantastisch, Kevin. Jij ziet er uit als een echte wielrenner. Wie is jouw favoriete wielrenner? Froome of Cavendish? Froome of Cavendish, dat zijn er zelfs 2. Oké, ik zou gaan voor Froome. En hoe was het om deze race te winnen? Leuk. Maar we zaten ook een half rondje achter, maar dus het was wel heel zwaar. Heb je voorgaande jaren ook meegedaan? Ja. En hoe ben je dan geëindigd? 3 keer eerste. De laatste 3 jaren was je eerste? Ja. En was het een zware race nou? Ja, want de meiden die kregen nogal veel voorsprong, dus het was wel even zwaar om ze in te halen. Dit was wel leuk, hè? Maar zo heel, daarom kunnen werken. Onze reporters zijn gaan kijken bij de aanlanding van de garnalen in Breskens en hoe deze werden klaargemaakt voor export naar Marokko.
Kikker TV, half september 2013. Wij zijn op vrijdagmorgen op bezoek aan de haven in Breskes bij de vismijn, waar de garnalenvissers vrijdags hun garnalen komen lossen. We kijken in de vismijn, we hebben een gesprekje met Henry Mokoek en we vertellen u het een en ander over hoe het gaat, of misschien wel niet gaat, met de garnalenvisserij. Het is niet echt druk. 3 jaar geleden was het extreem. Maar nu de laatste jaren een normaal seizoen. Dus nog ongeveer zeg maar tussen de 35 en 40 ton per week garnalen. En hoeveel garnalenkotters zorgen voor die aanvoer in Breskens? Ongeveer een 10, 12 kottertjes. Kottertjes zeg je, wat betekent, hoe groot zijn die dan? Van 15 meter tot 26 meter, 30 meter. Normale aanvoer. Normale prijs ook op dit moment? Nee, jammer genoeg dalende prijs. Hoeveel krijgen de vissers ervoor? Op het moment €3,40. €3,40 voor de kilo. En wat betaalt de klant dan aan het viskraam? Nou, ik heb een beetje aan de handel overgegaan. Vissen, mensen zeggen altijd vis is duur, garnalen zijn duur, maar vissers hebben ook nogal wat kosten. Wat verstookt zo'n kottertje nu per week aan dieselolie bijvoorbeeld? Ik denk ongeveer een kotter van 25 meter, denk ik rond 10 ton zit. 10 ton, 10.000 liter per week. Als je dus een auto hebt die 1 op 10 rijdt, dan kun je daar 100.000 kilometer mee rijden. En dat betekent dat je dan een jaartje of 3, 4 met je auto kunt rijden voor één zo'n kottertje. Wat kost die diesel? Ik denk dat op het moment rond die 4,65 eurocent is. Dus ze hebben sowieso al €6.500 aan kosten voor de dieselolie. En hoeveel personeel is daar nog aan boord? De grotere kottertjes 4 of 5 man en de kleintjes 2 of 3. En trekken ze nog wel eens een netje kapot ook? Ook dat. Deze tijd wel, want dan komt er meer naar boven in de zomer en dus, dan blijven ze achter wat zitten en is gelijk net kapot. Dus ja, dat moet gerepareerd worden. Doen ze dat zelf? Sommigen doen het zelf en sommigen wordt hier in de coöperatie gedaan. En als je nu kijkt, de prijs is €3,40. Is dat voor de visserlieden op dit moment voldoende om zeg maar toch ook nog een cent over te houden en een cent te verdienen? Aan die prijs gaat het nog wel, maar ze moeten niet echt veel meer zakken. Aan de kilo's blijven hetzelfde. Normaal moeten de kilo's toenemen, maar blijft hetzelfde. Dit was het programma over de garnalenvisserij in Breskes. We komen zeker nog eens een keer terug om te kijken hoe het verder gaat rond de vismijn. Want er zijn hele grote plannen hier in dit gebied. Het Balvoort Museum in Sluis is opnieuw geopend na een ingrijpende verbouwing die 2 jaar lang duurde. Kikker TV ging hierbij een kijkje nemen. Ik ben Marjolein Rijnhout en ik werk bij de gemeente Sluis. En we staan op de toren van het Belvoort in Sluis.
Het Belfort van Sluis is uniek in Nederland. In België en in Noord-Frankrijk komen we vaker Belforten tegen. En het Belfort is in de Bourgondische tijd gebouwd en dat had verschillende functies. Het stadsbestuur vergaderde er werd recht gesproken, het had een militaire functie, maar het is ook meteen een symbool van trots van de inwoners op hun stadsluis. En er is een verbouwing geweest, kunt u daar iets over vertellen? Ja. We hebben, het Belfort is 2 jaar dicht geweest. Eerst is de hele buitenkant gerestaureerd. Dat heeft natuurlijk iedereen kunnen zien. Vervolgens is het Belfort een tijdje dicht gegaan en is er een heleboel werk verzet. Een heleboel werk wat je kunt zien. Het is prachtig opgeknapt. Er zijn 2 musea gerealiseerd. Maar er is ook een heleboel werk gedaan wat je eigenlijk helemaal niet kunt zien. En dat is het restaureren van de technische installaties en het gebouw weer helemaal klaarmaken voor de moderne tijd. Vroeger kon je alleen in het weekend naar binnen, maar nu is het van woensdag tot en met zondag geopend. Het VVV-kantoor is nu ook gevestigd hier in het Belfort. En het VVV-kantoor beneden is het vertrekpunt voor een bezoek aan het hele Belfort. Je kunt overal naartoe. Vanaf daar kun je een kijkje nemen in de raadskelder waar moderne kunsttentoonstellingen zijn. Je kunt de raadzaal in, de mooiste kamer van Zeeland. Je kunt het museum over de geschiedenis van de stad Sluis bezoeken. Daarboven is een verdieping helemaal gewijd aan Johan Hendrik van Dalen. Dat is een van de bekende zonen van de stad Sluis en de schrijver van de Dikke van Dalen. En natuurlijk genieten van het prachtige uitzicht hier boven op de toren. Mijn naam is Saskia Hamelink. Ik ben informatiemedewerker van het VVV-kantoor hier in Sluis. We staan op dit moment op het Belfort in Sluis. Het VVV-kantoor is gastheer van het Belfort Museum. En wij zijn geopend van woensdag tot en met zondag van 1 tot 4:30. En zijn er al veel bezoekers geweest? We hebben al enorm veel bezoekers mogen ontvangen in het prachtige Belfort Museum. Vandaag zijn we de grens van 500 gepasseerd en we zullen de 1000ste bezoeker met een speciaal onthaal verwelkomen. De kikkerstelling van deze week is: wij zijn bang voor spinnen. De kikkerstelling van deze week is: wij vinden spinnen niet eng. Wat vindt u ervan? Ik ben ook niet bang voor spinnen. En hele nuttige diertjes. En toen u klein was? Ook niet. Ik ben nooit bang geweest voor spinnen. Oké, dank u wel. Tot ziens. Nou, ik ben niet bang voor spinnen. Ik weet niet waarom ik bang voor spinnen wezen moet. Ik vind het eigenlijk wel leuke dieren. Heel boeiend. Toen u klein was? Toen ik klein was wel, ja, maar dat ben ik overgroeid gelukkig. En nu hebben we een heleboel spinnen. Nee. En waarom dan niet? Mee eens. Ik ben helemaal niet bang van spinnen. De spinnen hier in Nederland prikken niet, doen niks. Die kun je rustig op je hand laten lopen. Nog bij het pootje beetpakken.
En dat durft u gewoon zomaar te doen? Dat durf ik zomaar te doen, maar toen ik zo oud was als jij durfde ik dat ook niet hoor. Oké. Maar nu wel. Ik vind een spin niet eng, zolang dat hij geen zwarte tartula, hoe noemen ze dat, is. Dat geen groot is, maar anders een spinnetje. Als je dat thuis tegenkomt, hoor, ja, dat is niet zo erg. Het mag niet in de slaapkamer zijn. Het mag niet in de slaapkamer zijn. Dus u durft als de klein spinnetjes best wel zo bij zijn pootje op te pakken? Ja, dat vind ik niet erg. Dat weet niet. Dat weet niet. Ja, heel erg. Heel erg bang. En waarom? Ja, ze zien er zo griezelig uit en dan roep ik meestal mijn man om te zeggen, kom even een spin vangen. Was u er vroeger ook al bang voor? Ja, het zijn al kinderen eigenlijk.